Ja, wij hebben nog genoeg klusjes ook. Ja, daarom. Ja, daar zit je dat nou in. Nee, helemaal niks. Ik heb er echt weinig. Met mijn oordopjes. Weet je wat ik denk? Ik heb iPod-oordopjes, niet zo. En mijn iPod is gewoon wat bij je. Ja, alleen. Het is geen wat laten weten. Ja, dat maakt niet uit.